soki yote masia ndengai esina kufa kala soki yote masia ndengai esina beba kala soki yote batia na liste ya liwa balengela ngapo na kufa kasi ngolu ya nzambe eleki makasi mpenza héritier du malheur par le sang avec lengako innocent kasi mokonzi monene andimi kokufela ngai soki yote nasi ya ndenga esi na kufa kala soki yote masi ya ndenga esi na beba kala soki yote na mitunaka ofele atanga ndenge nini yeko tata to mama te asilisi kelasi kino azilikama bambala mingi nga moko na mitunaka bisika ozwanga mpona koma oyo okomisinga lelo temoinage na nga na motema soki bato bayebi te ata banjelu na likolo mbata tola o soki yote nasi ya ndenga esi na kufa kala soki yote nasi ya ndenga esi na beba kala soki yote zambe ya seconde chance bisika bato bakangi bikuke olobi na ngai okofungala mpona leka lisusu yaya si je n'avais pas pour moi le tour de jacob na mitunu ni akokaki okoma wapi na kinche yesu tonetolio nzambe sengola biso ezali kozala liboso na Merci notre Dieu, merci. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Oh Jésus. Yes. Papa, tu es prélevé, vous en amen, amen. Jean-Van ici, aux Anzambés. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Alléluia. Stan joli yo Yahweh. Tu élevé yo Jésus. Ozali Nzambe Nkolo. Komama shika baba kondo bobo sokoro ya kamama kondo. Reka mama santa makondo bobo sokoro ya ka. Alléluia Jésus. Au nom de Jésus Christ. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia Jésus. Amen, amen Jésus. Alléluia. Alléluia. Reçois l'honneur Père. Alléluia Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Oui, Père. La Bible dit, Seigneur, c'est toi qui utilises les hommes pour qu'ils puissent parler de ta part. Moïse a l'obaki natango naye. Et le Seigneur, apôtre Paul a parlé. Natan naye nzambe.
Maintenant, tu nous as permis que nous, les simples instruments que je suis, une voix vide, oyezanatina tinkolo pour que ezoa parole, on dit ma qui pour remplir, Seigneur Jésus, voix oyo, poétie et coca coloba de la part de toi. Mais ce que je sais dans la Bible dit, tu as choisi d'autres, ce sont des voix d'or, que toi l'Éternel t'utilise. Comme toi, tu nous as permis aujourd'hui que nous soyons des voix d'honneur. Et où ils allaient réserver rien que pour toi, Seigneur. Nous te prions maintenant que tu m'utilises puissamment. Que Père Oignon, ce Seigneur, Yabomoto et s'effacer. Mais nous voulons que Oyabunzambe apparaître. Si l'homme parle éternel, notre Dieu, personne ne peut écouter. Mais quand toi tu parles, Seigneur Jésus, et les hommes t'écoutent, Seigneur, nous voulons ainsi dire l'éternel, pas ainsi dire l'homme éternel. Bible l'obéna kachap psaume 95. Qui est l'homme pour être yo se souvenir naïe? Yeo yaza loko la poussière, aza kobima loko la fleur na tongo na poko azale koka ou kape babwa ki yena moto. Mais nous sommes rien, mais celui qui nous donne du courage, c'est toi. Yango na pamboli yo na doré yo maintenant. Tiko zo contrôle, Père, de cette quinte d'aujourd'hui. Nous demandons rien que ta puissance est régné na kacha woye si kanzambe. Père de gloire, nous te plaidons, nous te plairons, Seigneur, que ta grâce descende dans ces lieux éternels. Pambatier, Seigneur, là où la grâce abonde et la gloire de Dieu règne. Ton Seigneur est venu à mettre dans ces lieux. Prépare le cœur de chacun de nous éternels. Tobi malolingue toya qui t'enzambe. Mais ton kokakobi mana quelque chose. Oye outie banayo. Cher Saint-Esprit de Dieu, n'utilisez mon konangai. Et ça n'a rien que nos simples instruments. Que yo koloba na poko na lelo. Na kangi oye nyo se zope sa yo gloire te. O nyo se zali Seigneur ko bloke ma pensée d'esprit na biso. E zala nile sans effet au nom puissant de Jésus Christ. To sengi kolo. Ke makila na yo zo a kontrole ya isika oye. Ke kiti na ya bo konze fwanda na kati na biso. Pour que ce que nous allons dire. E koka koza bisika. Parle-nous Seigneur pour que tu koka koyo kayo. Na kombo na Yesu Masia. Oya samo konji fe mobiki sinabiso et les saints disent amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Amen, amen. Amen. Bon dimanche à tout le monde na kombo na Yesu Masia. Fine, gesondag aan iedereen. Zambe apambola bino. Dat God jullie zegen. Ndenge na lobaka toujours que non moto atambola kana nzamba zate. Zoals ik altijd zeg, is niemand die loopt met God. Mais Dieu est là, là où il y a un rendez-vous na ye. Ja, maar God is aanwezig op de plek waar hij il est là avec nous. En ik geloof wel dat hij hier met ons aanwezig is. Merci vraiment pour la kilt moko agréable t'offrir na mitema na biso mobimba. Bedankt voor een mooie dienst dat onze hart heeft geopend. En zambe azo lukum. En dat God geëerd wordt. Amen. Amen. Tozali na message na biso oyo tozali ko continuer. We hebben onze boodschap dat we verder gaan. J'ai déjà parlé de deux choses. Ik heb het over twee dingen gehad. Et les loups, je vais essayer aussi de parler encore pour la gloire de Dieu. En vandaag ga ik proberen nog over te spreken voor de gemeente. Thema ya message na biso ezali. Het thema van de boodschap van vandaag is. Amen. Thema ya message na biso ezali. Het thema van onze boodschap is. Le désert dans nos vies. Amen. De woestijn in ons leven. Alléluia. Amen. Et nous avons tout le bel qui na désert na kacha vie na biso. En we hadden gesproken over de woestijn na in ons leven. Na c'est quoi le désert? Ik had uitgelegd wat de woestijn betekent. On a dit que banana Israël basala kini boso ya mer nani mai de Mara. En we hadden gezien dat het volk van Israël voor het water van Mara was. En sambende mutu basala kina solution ya kopesa bango mai yo basala kina ngo. En God had de oplossing om hun water te geven dat ze nodig hadden. En nadat ze het water hadden gekregen, had God een soort regels gegeven of wetten. Exode chapitre 15.
And dans this defendant, the hoofdstuk van Exodus, et vous allez toujours basé sur notre passage Exode 15, verset 26. And then of states open itself the Exodus 15, verse 26. Et vous allez kotanga pour la gloire de Dieu. And that is what we gaan lezen voor de glorie van God. Kotanga que l'obina dit aussi, que non, la Bible dit, il dit si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel, ton Dieu, si tu fais ce qui est droit à ses yeux, si tu prêtes l'oreille à ses commandements, et si tu observes toutes ces lois, je ne te frapperai pas d'aucun de ces maladies dont j'ai frappé l'Égyptien, car je suis l'Éternel qui te guérit. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous avons parlé de deux choses. Want over twee dingen gehad. Tomonia en Samba lobby na bana na Israël. We hebben gezien dat het God zei tegen het volk van Israël. C'est moi qui vous ai fait sortir na katia Egypte. Ik ben degene die uit Egypte heeft gehad. Grande mut na katia sakina bino meru rouge. Ik ben degene die ervoor zorgt heeft dat jullie de zee opstaan. Et non, c'est moi qui meru rouge, vous m'avez adoré. En wanneer jullie over de Rode Zee gingen, had je mij geëerd. Mais quelques minutes après, vous m'avez renié. Maar een paar minuten daarna laat jullie mij vallen. Cause ya sof ya komela. Door alleen de dorst van drinken. Et lorsque na lobaki semaine passé ce que muto azangi. En wanneer ik dans ces vorige week had gezegd dat ik zei. Mona kamema na mokilio yo que no un pauvre il est prêt à tout faire pour qu'il soit riche. Dan zie je vaak in deze wereld ook dat een arme anders gaat goed om rijk te worden. Mona mema batu bazonje makokende kokota na ndako ya banganga. Daarom zie je misschien anderen die gaan naar tovenaar naar. Pourquoi parce que bit na bango ezali que no bango pe fo bacha bangoka. Alleen zodat mensen ook op hun gaan letten. Amen. Zo kababosana kike no ia une seule personne. Maar zij vergeet dat er één persoon is. Qui peut te permettre que de zéro comme une nani de mille. Dat hij toestaat, hij is de enige die toe kan laten staan. Cette personne c'est Dieu, l'Éternel des armées, comme lui-même a zalé se déclarer. En dit persoon is God zoals hij zichzelf heeft déclaré. Alors, we hadden gezien dat toen ze voor het water van Mara waren. Determiné nani bololo na katia via moto. Het water van Mara dat is eigenlijk een soort van ondrinkbaar. Je moet expliquer que na katia via moto non c'est la toujours na bololo. Ik had al gezegd dat in ieders leven heeft ieder een ondrinkbaar water. C'est pour cela parce que l'homme que non vit de chrétien c'est de nani via combat. En daarom wordt er vaak gezegd het leven van de christen is een leven voor strijd. Elke dag zijn we aan het vechten. Et diamok pourquoi nani galata zoloba. En daarom zijn galata. Sobunda contre maquilana maïté. We vechten niet tegen contre les esprits et les dominations du monde des ténèbres. Waar we vechten tegen de boze geesten en andere dingen over de onwereld. Maar God heeft ons één ding verteld. Hij heeft tegen het volk Israël gezegd. Het probleem is wat ervoor zorgt dat je niet krijgt wat jullie willen. Of als jullie voor een zwak punt staan. Hoe die hebben telem jullie voor zo'n probleem ook een solution is aan kozoa. Of jullie staan voor een probleem en komt geen oplossing. Je vous donne quatre attitudes, oye stengé te boko kakosalela yango. Geef ik vier dingen dat jullie moeten nagaan doen. Si vous faites ces quatre choses. Als jullie deze vier dingen doen. Je ne vous frapperai pas. Dan zou ik jullie niet schokken. Akosangi sa kopesa bino ya koliete. Ik zou jullie geen, ik zou jullie altijd ingeven. Akosangi sa kopesa bino ya komelate. En jullie zullen nooit het water ontbreken in leven. Ilo koya biposo totalaki. Het eerste wat we hadden gezien. Sambalo makina biso ete. Si tu marches droit devant ma face. God zei tegen ons als je recht loopt voor mij. Pardon, wat is dat deuxième? Dat is de tweede story. Yalibosto lobina biso ekeno. Het eerste was. Si tu écoutes attentivement à la voix de l'Éternel. Als je oplettend luistert naar de stem van God. Koyoka mungongo ensemble samalam. Luisteren naar de stem van God is goed. Parce qu'il y a d'autres voix qui vont nous amener na katia perdiction, comme je l'ai dit dimanche. Want er zijn andere stemmen die ons gaan meenemen naar het kwijt laten. Et deuxième chose que toyoka kezali. En het tweede onderwerp wat we hadden gehoord was. Je marche droit. Et dat je recht loopt. Na persoon que exemple ya mout lokola Abraham. Ik had een voorbeeld geven van de persoon uit Abraham. Tu avais amené. Wanneer God hem had meegenomen. Alors quitte ton père et ta mère. Hij zei het verlaat je ouders. Et la bisikwa na kola kisayo. En ga naar de plek die ik je zal laten zien. Cet homme a commis presque na 95 ans. En dit persoon was al bijna 95 jaar. Sa pastor lo banaye que non Abraham.
God vertelde hem: Abraham, droit devant ma face. Loop recht voor mij. Mais c'est comme si que non, tout le temps qu'Abraham marchait. Dus het is alsof al die tijd Abraham loop was. Devant la face de l'Éternel. Dat is niet recht voor het gezicht van God. Mais sur l'ensemble à l'obi. Maar op die dag zei God tegen hem: voir devant moi. Ik wil je voor mij zien. Alingina mona misala na yo. Ik wil jouw werk zien. Et ça la pone na yo mon côté me pone vouloir nanda. Dat het niet alleen voor mij is, maar ook voor de glorie van mij. Pour faire la gloire de l'homme. Mijn geliefde, je moet niet proberen de glorie van de persoon te zijn. La gloire de Dieu. Maar we zijn hier voor de glorie van God. Laisse-moi te dire. Mijn geliefde, laat me je vertellen. Que tu es droit devant Dieu. Wanneer je recht bent voor de ogen van God. Que tu ouvres à lui-même. Zijn dingen die open gaan voor zelf. Lorsqu'un Peter a soi qui ordre. Wanneer Petrus de orde geeft. Pour abandonner Basile na ye. Om al zijn slechte dingen te verstoppen. Le problème de Pierre c'était Basile. Wat zijn probleem was al die Wanneer het niet goed ging, ging hij weg. Maar wanneer hij besloten heeft, ga ik niet meer terug om naar iemand te zoeken. Droit devant la face de l'Éternel. Ik ga nu recht voor de ogen van God. La Bible dit que non, Pierre a prêché. De Bijbel zegt dat Petrus ging preken. Er waren meerdere personen die een beetje waren. In ons waren we de boodschap van God beloofd. Maar deze belofte is geblokkeerd door deze vier dingen. Het is geblokkeerd omdat wij niet luisteren naar de stem van God. Wij willen altijd doen wat goed voor onszelf is. En we zijn geblokkeerd omdat wij niet recht lopen voor de ogen van God. De Bijbel zegt ons dat ze slechte dingen kunnen zeggen over jou. Maar ze mogen niet met die slechte dingen zeggen. Maar dat zijn dingen. Dat is omdat je recht voor God parle. Wanneer ze praten. En jij kijkt voor je God. En het is God die jou recht zal zetten. Il est le juste juge jusqu'à la fin. En daarom wordt het zegt bij dat hij de werken van la parole. Ik kan mijn woorden veranderen. Mais lui, il ne change jamais la parole. Maar hij verandert nooit zijn woorden. Wanneer hij één woord zegt. Wat hij heeft gezegd zal hij uitbrengen. En daarom zegt hij: marche droit devant ma face. Loop recht voor mij. Alleluia. Amen. Amen, amen. Amen. Et aujourd'hui nous allons voir les cadres, troisième chose. Vandaag zullen we het derde onderwerp zien. Troisième chose que la Bible dit. Dat derde ding wat de Bijbel zegt. Tu veux faire sortir dans ton désert. Als je uit je woestijn wilt gaan. Tu écoutes bien la voix de l'Éternel. Luister goed naar de stem van God. Oui, tu écoutes bien la voix de l'Éternel. Je moet goed luisteren naar de stem van God. Je marcht très bien devant la guillemette et la face de Dieu. Je loopt recht via door van de hoogte. Maintenant le problème en est. Maar wat het probleem is nu. Envoyez mon croissant qu'on l'a banabisto. Wat hij ons zelf hier vertelt. Et que non, si tu prêtes l'oreille à mes commandements. Als je luistert naar mijn wetten en regels. Alleluia. Amen. Tu peux écouter la voix de l'Éternel. Je kan luisteren naar de stem van God. Tu peux marcher droit. Je kan recht lopen in zijn ogen. Si tu écoutes pas, soto tchaka matoyi na yo, na ba commandement ya nzambe, et loko moko ekosale meza, et sate. Maar als je niet luistert naar de wetten van God, dan is er niets wat je kan veranderen. Nous marchons pas par la vie. Wat de Bijbel zegt ons, we lopen niet via het leven. Nous marchons par la foi. Maar we lopen via ons geloof. La foi c'est une ferme assurance. Maar de Bijbel zegt ons dat het geloof. Démonstration des choses. Het is een demonstratie van dingen. À qui nous croyons que sa voix est une manifestation de se manifester. Maar waarin wij geloven dat het laat zien. Et il dit encore. Hij vertelt ook. L'homme ne vivra pas seulement du pain. De mens zal niet leven van alleen brood. Mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Maar van elk woord dat uit de mond van God. C'est la parole qui est le commandement de Dieu. Dat is de boodschap wat ik was de laatste tijd aan het schrijven wat de regel is of een dictionnaire. Ik ging in een vertaler. Ik vond vier hele belangrijke definities. Het eerste definitie gaf ons. Et lobby commandement. C'est une ordre qu'on donne ou une ordre donnée. Par celui qui a le pouvoir de commander. Een commando is een eigenlijk soort regel.
C'est-à-dire, dat betekent dus. Balobie, het is een ordre. Het is een orde. Dat is een orde die gegeven is door een persoon heeft, die macht heeft. C'est cet homme-là qui a le pouvoir. Het is dat persoon die de macht heeft. Tout encore, commandement verbal. Is een commandement qu'on appelle verbal. We hebben verbaal commanderen. Commandement par écrit. En door schrijven. Il fait cela pour votre commandement, pour votre commandant. En zo is het of iets anders wat er vaak op te lijken. Dat is de eerste definitie. Een orde. Wat gegeven is door iemand die de macht heeft om te gaan commanderen. Wie heeft de macht om te commanderen in jouw leven? Halleluja. Wie commande ta vie? Wie commandeert in jouw leven? Halleluja. Amen. Parce que ngana ye bitene nya commande ta vie na yo. Ik weet niet wie in jouw leven commandeert. Parce que balobi c'est une commandement. Wat er wordt gezegd, het is een commandement. Il pouvoir qu'on donne à celui qui a le pouvoir de commander. Het is een orde dat gegeven is door iemand. Et c'est pour lui-même peut le faire par écrit. En dat persoon kan ook goed door schrijven. C'est pour besoin d'écouter la parole de Dieu. En daarom moeten wij luisteren naar het woord van God. C'est la parole de Dieu. Het is het woord van God. Qui est le commandement. Dat het commandement is. Daarom vertelt hij het volk van Israël. Op een andere manier. Je loopt voor mij, maar ik zie jullie. Jullie horen mijn stem elke keer als ik praat naar Mozes. Maar ik heb één ding als mijn onderwerp. Jullie volgen mijn commandement. Mijn orders zijn heel erg belangrijk. Als jullie luisteren naar mijn orders. Zal geen slechte bepaalde dingen in jouw leven zijn. Als je luistert naar mijn orders. Dan zal altijd vreugde blijven in je leven. En daarom vertel ik je. Als je goed luistert naar mijn orders. Vous savez, tu concours une église. Weet jullie, we kunnen komen naar de kerk. Chacun fait bon et ça consemble. Maar ieder doet datgene wat hij doet. Weet je wat het probleem was van Samuel? Samuel had alaki mwana muke. Wanneer Samuel een klein kind was. Na Samuel de, als je leest in Samuel. Bible solo banabiso keno en ce temps là. Het Bijbel vertelt ons in die tijd. Samba bandaki kolobali susute. God praat niet meer. Pourquoi Samba bandaki kolobali susute? Waarom praat God niet meer? Bible lobi parce que mutu na mutu bandaki kosala oye bandaki kosepelisa. Dat was omdat ieder persoon deed wat hij zelf doen had. Niemand die luistert naar de orders van God. Ik herinner me zelf. In hetzelfde boek van 1 Samuel. De Bijbel vertelt. Ik heb mijn profeten gestuurd. Ze hebben niet naar ons geluisterd. Ik heb mijn opdracht gestuurd. Ze hebben niet naar ons geluisterd. En daarom ik de hou ik mijn mond dicht. Mijn geliefde, als we niet luisteren naar de orders van God. Als we niet luisteren naar de orders die God heeft ons gegeven. Zal God zijn mond dicht houden. Maar als God zijn mond dicht houdt. Zijn dingen die niet goed zijn. Dat is omdat we lopen door de via de regels die God ons geeft. Dat herinnert mij iets. Bona mitouna maintenant. Dat ik me afvraag. Maintenant devant moi de mara. Stel voor dat van Mara. God weigert te praten. Bona na Israël balinga basuka wapi. Waar zou het volk van Israël dan zijn? Balinga basuka na posta komela. Ze zouden dan sterven aan dorstigheid. Zoals ik vorige week had gezegd. Je kan eten. Maar ce que zo melate o gozala na makatite. Maar als je niet drinkt, dan zal je geen kracht hebben. Maar als je niet eet. Maar je drinkt alleen maar. Water kan nog de kracht geven. Dat is om te laten zien. Dat is om te laten zien. Daarom wordt de Bijbel. Daarom. Oye, zal ik op purifier koor na biso. Oye, zal ik op purifier esprit na biso. Daarom wordt de Bijbel gezien als het water. Oesela aza koloba au. En daarom wordt hier gezien. Je toont een ordre. Ik geef jullie een orde. Cet ordre, c'est pour votre bien. Deze orde is voor jullie goed. C'est mettre mes commandements en pratique. Dit is om mijn orders in praktijk te brengen. Si tu écoutes pas attentivement. Als je niet goed oplet, dan luister. Nous avons des oreilles. We hebben oren. Mais vous n'écoutez pas ce que Dieu nous dit. Maar we luisteren niet naar datgene wat God ons vertelt. Nous prions, mais nous voulons que Dieu a salé.
De bede maar willen alleen dat God doet wat hij zelf wil. Maar God zegt tegen het volk: als jullie willen dat we gaan waar we naartoe gaan, het zijn jullie zelf die naar mij moeten luisteren. Als jullie naar mij luisteren. En jullie zijn naar de praktijk. De woorden die we zullen vertellen. We zullen alles overwinnen in de naam van Jezus. Halleluja. Amen. Deuxième définition. Het tweede definitie is. Oui, on a trouvé les sous-titres toujours il y a un dictionnaire français courant. Wat ik altijd had gevonden. Et l'obéi commandement. Il s'est dit même c'est une mot qu'il s'est dit dans un mot particulier en termes de guerre, de marine ou de tout ordre. En bref, qu'on donne à haute voix pour faire exécuter certains mouvements ou certaines manœuvres. Amen. Amen. Balobi, wordt het gezegd que non, commandement, dat een orde is een woord dat wordt gebruikt in de term voor een strijd. Ou bien pour ba marine, ba toi ba kenda ka kubunda na mayi. Dat ook voor de marines. Ou bien une ordre, oye ba pesa kana voy mungongo makasi. Of een orde dat wordt gegeven in een hoge stem. Pour que non muto asoyo ka yango asala nini, a exécuter yango. Voor degene die het lijst die het hoort. C'est-à-dire que lorsque Dieu nous parle. Dat betekent het wanneer God ons aanspreekt. Parle pas na voix basse. Hij praat niet heel rustig. De dag dat hij geen kracht heeft gehad. De Bijbel zegt dat hij heeft gesproken. Luister, ik ben de God jullie Heer. Als jullie luisteren naar mijn woorden. Dan kunnen jullie raken met alle soorten. Zoals ik de volk van Israël. Er zijn andere dingen die gebeuren in ons leven. Dat is omdat wij niet in de commandement van God zijn. Er zijn andere momenten bij. Het is omdat we buiten de orde van God zijn. Maar God geeft ons vandaag de orde. Om zijn woorden in praktijk te brengen. Mijn geliefde, doe de dingen van God. We zijn niet. Niet voor onze eigen. Wie heeft hier de kracht om te zeggen, ja, ik... Alles wat ons overkomt is God dat ons geeft. Hij is degene die beslist om te en wie er morgen zal opstaan. Maar het derde commandement is... Dat, ik sla eentje over. Porque na kende na nani teologique. Om naar een theoretische vertaling te gaan. Amen. Amen. Balobi boy. Er wordt gezegd. Il nani ça signifie encore surtout en termes théologiques la loi, prescription ou les dix commandements de Dieu, les commandements de l'Église. Contre les péchés, contre les premiers commandements et observez-les, c'est le commandement que Dieu a donné. Amen. Amen. We weten allen. Na thème théologique, balobi, ce sont des lois. In theoretische termen zijn het toch eigenlijk geen woorden. Weet u mijn geliefde? Na thème militaire. Ik neem eerst een militaire term. Pour expliquer les commandements. Om een commandant uit te leggen. Maintenant. En daarna zal ik daar aankomen. Een militaire. Als een chef van de loi. Is een de baas van de wet. Wanneer een politieagent iets onderzoekt. Heeft hij bepaalde commandementen. Magistrat ya l'état avec l'accord du président de la République ou de l'EREN du pays. Wat die orde zijn gegeven aan hem door degene die het land regeert. Balobi Hollande par exemple. Er wordt in Nederland gezegd. Kobrile fait et ça m'a bé. Een brandstichter is slecht. Place ma connaît 50, tu vas marcher à 50. Waar wordt gezegd 50 kan je bereiken 50. Si tu dépasses cette limite, tu mérites quoi?
moet. Tot straf voor je te brengen naar Nederland. Als je die limiet overschrijdt, dan krijg je boete. Je menen is chef van je orde. Maar nu, wie is de politie? De chef van de orde. Want als hij ziet dat jij de limiet hebt overschrijden. Je loopt op de limiet, als je het commandement ou je l'état, peut-être article 15, qui dit que tu ne peux pas dépasser plus de 60 en l'air parce que tu es na place il y a 50. Als de politieagent dat ziet, zal die waarschijnlijk als antwoord presenteren. Maar nu, jij een politieagent. Qui marche maintenant en civil. Jij rijdt nu met dat. Il y a contrôle, c'est ni temps, il y a service na yoti. Het is geen tijd om te controleren of ze werkt. Waar je 50 mag rijden. Wat gebeurt er met deze politieagent? Amen. Balobi, namona kiango na France. Een politie oya set up a dépassé qui seulement limite ya 2 kilomètres à l'air. Was een politieagent die 2 kilometer hard reed. Suspendu pour 6 mois. Was 6 maanden geschorst. Pourquoi raison il va péter? Wat voor wat is het reden? Que bato bazala bato oyo ba koka ko tambola conformément à la loi. Hij moet het voorbeeld geven dat mensen la loi. Hij heeft gezegd dat hij zelf de wet heeft. Il a transgressé seulement cette loi là. Maar nu heeft hij niet de wet zelf. Hij heeft zelf dan geen voorbeeld meer. Begrijpen jullie naar mij? Een païen. Nalingi na lobe loko moko. Een normaal persoon, een zondaar. Een païen, il est comme chauffeur. Hij is een bestuurder. Il marche dans la rue. Hij loopt over de straat. Parce qu'il y a une loi en sambete. Want hij weet niet de regels van God. Moi, nous sommes les maîtres de la loi. Maar jij en ik, wij zijn de meesters van de regels. La loi que Dieu nous a donné. Wij hebben geluisterd naar de wetten die God ons heeft gegeven. Wij zijn verschillend dan iemand anders thuis is. Want hij weet dat wat hij doet. Is datgene wat hij doet. Maar jij zelf luistert naar deze wetten. Dat betekent dus. Het oordeel. Het oordeel tussen jij en ik is verschillend. Want ik ken. Me dit que nos premiers commandements c'est quoi? Ik ken de Bijbel wat mij vertelt. Wie kan mij stellen het eerste? Amen. Botika ya zote ya na marka na ye. Toto se concentré. Amen. Premier commandement zani. Het is de eerste orde is. Ah? Mamo lobi. Amen. Alingi na yeba. Omoni. Oyo kona fungoli kaye. Alobi lini. Alléluia. Amen. Parce que nous aimons sauter premier pour nous comme dixième. Want wij willen altijd eerst de eerste overslag bij de Bijbel komen. Tu n'auras pas un autre Dieu à part moi. De Bijbel zegt je zal geen ander God hebben dan ik. Le premier commandement que beaucoup de chrétiens te transgressent à Kayango. Dat is de eerste regel dat God ons heeft gegeven. Wij zijn christenen. Tosalina va fetish ya fanies à la Canada qu'on a dit. Maar wij hebben dingen voor de familie. Wij zijn christenen. Nos anciens caractères nous n'avons pas abandonné. Maar onze oude gedrag is het is nog iets anders geworden als het. Wat God zegt, als je in mij komt, dan ben je een nieuwe creatie. Deze God heeft een nieuwe creatie gemaakt. Maar jouw vorig leven heb je dat laten vallen. Je hebt alleen God in jouw leven. En de tweede commandement qui s'ajoute, c'est quoi? En de tweede wet is. Deuxième qui est semblable à ça. Er staat de tweede is bijna hetzelfde als de eerste. Alleluia. Malovini. Ah. Alleluia. Amen. Alobi, tu auras seulement un seul Dieu. Er staat eerst, je hebt alleen één God. Daarna. Tu n'adoreras pas aucun un autre Dieu. Je zal geen ander God aanbidden. À moi. Behalve mij. Alléluia. Adoration c'est quoi? Wat is het eren? Parce que nous sommes dans le commandement de Dieu. C'est ça où est ma biso. Dat is datgene wat ons vernietigt. Maar te bele babenda kango nani ba izana lisumu amukena ya munene.
Veel mensen zeggen ja, dat is niet zo slecht als minder. Maar ik wil niet dat we onze eigen leven. Want in de Bijbel is er geen slechte en minder slecht. Alles is gewoon slecht. Jij als je hebt gehad en ik die heb gestolen. Wij zijn beide aan het zoeken. We zijn buiten de wet. Jij hebt niet gelijk aan de wet. Ik heb gelijk aan de wet. En daarom zal ik je vertellen. En aanbidden is. L'adoration va lobby, hè? Het aanbidden is. C'est élever celui qui est au-dessus de toi. Is het eleveren degene die boven jou is. Le nom de l'éternel, c'est quoi? De naam van God is. La Bible dit le nom de l'éternel, ça signifie. Nani est l'objet d'adoration. De Bijbel zegt ons de naam van God is. Et pour cela, lobby, tu adoreras pas aucun Dieu si il n'y a pas de. Daarom zegt hij, je zal geen ander God aanbidden behalve God. Des hommes, comment nous adorons nos paroles par rapport de notre Dieu. Maar hoe vaak aanbidden wij mensen dan God? Maar deze dingen. En daarom doet hij de woestijn zo lang. Onze woestijn duurt zo lang dat wij niet in orde zijn. We luisteren niet naar de stem van God. Luister niet naar zijn commandementen. Hij zegt sorry dat je vergeven wordt. Maar hoe vaak vragen we het recht? Maar of wij willen altijd dat we onszelf vergeven. Maar wij hebben niet het recht om te vergeven. Er wordt gezegd als je niet vergeeft. Dan stop ik ook eigenlijk mijn eigen zegenissen. Si tu écoutes attentivement à mes commandements. Als je oplettend luistert naar de wetten van God. C'est ce que Dieu nous dit aujourd'hui. Dat is wat God ons vertelt. Als je oplettend luistert. Je hebt één wet van God in jouw leven. Mais nous voulons maintenant bâtir une église. Maar mijn geliefden willen nu een kerk van God. Dat is gebaseerd op de wetten van God. Savez, il y a d'autres choses qui sont la cabisse. Weet u, er zijn andere dingen die ons overkomen. Grandir, c'est parce qu'un temps son mon keno. À nous, nous ne sommes pas prêts pour amener ce que Dieu va nous donner derrière. Mais il attend que nous, tout comme un âne, a perfectionné Bisso pour qu'il grandisse. Nous voulons que nous soyons un chrétien. Rekenheid, ik ben chrétien. Naïba qui a toujours dit grosse. Ik stel et lorsqu'on voit amener un frère nouveau dans cette église. Et que nous, il fasse toujours que nous, à nous, nous avons toujours nos enfants. En hij ziet altijd dat we ons vorige leven nog steeds leven. Wat kunnen dit persoon vertellen? Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. C'est-à-dire que nous sommes les maîtres. Wij zijn de meester. Nous sommes les maîtres des mains d'ordre na katia musala na zame. Wij zijn de meesters van de orde van God. Nous sommes comme des soldats. Wij zijn net soldaten. Les soldats commandement par maître na ye. Wanneer een soldaat een orde krijgt, moet alleen christen, niet alleen christen op zondag zijn. Maar christen op elke dag. En daarom Jezus kwam één soldaat tegen mij, één commandant tegen van de dag. Hij zegt, ja mijn werkje is door. Hij zegt, kom we gaan met hem toe. Wat heeft dit persoon naar Jezus gedaan? En tant que chef ya commandement de l'état. Als baas van de commandant. Ik heb mijn soldaten bij mij. Maar als ik één orde heb. Ben ik het of ben ik het niet. Ze zullen dit uitbrengen. Maar mijn geliefde wat laat het zien. Dat laat zien dat als God is of niet. Of dat als de commandant er is of niet. De christen er is of niet. Luister altijd naar de boodschap van God. Want ik weet dat waar mijn broeder mij niet ziet, is waar God mij wel ziet. Waar mijn zuster mij niet ziet, is waar God mij wel ziet. Ik ben niet hier zo om plezier te doen aan de mensen. Plezier, ja, oh, ja, zo
Mais quand même, Als je je oor goed zet op mijn boodschap. Mijn geliefde, luister goed naar het woord van God. De Bijbel zegt het woord van God is het leven. Niet datgene wat wij kunnen zeggen. Luister naar het woord van God om de glorie van God te doen. Daarom zegt hij, als je zegt in de boodschap, zal ik je niet raken. Je aanbidt God. Je aanbidt alleen jouw God. En je vergelijkt jezelf niet met iets anders. Luister niet of je kan je ouders eren. Dat is hetgeen wat veel mensen in de kerk vervullen. Het houden van allemaal dingen. Dat is wat ons kerk doet. Want hij ziet datgene wat hij van mij draagt. Brengt voor jaloezie. Of ze zeggen, ja, wat dat zijn dingen dat ons weerhoudt om de glorie van God te maken. Maar mijn geliefde, de tijd is aangebroken om de orde van God in ons leven te zetten. Nu is dat mensen dat zien, maar dat wij zelf het kunnen naleven. Ik heb het voorbeeld van de politieagent. Wanneer hij door rood reed. Wanneer jij het puur opzicht. Zou de pasteur natuurlijk aanwezig zijn. Of misschien de pasteur. Jij pasteur of jij zuster. Die het puur zou oprichten omdat dat een oorlog van God heeft gegeven. Dus wees christen elke dag van je leven. Niet alleen als we naar de kerk gaan. Of als we samen zijn. Maar elke dag van ons leven moeten we christen zijn. Luister naar de orders van God. Er wordt gezegd, een goede boom die wordt altijd gezien aan zijn planten. Ik wil niet dat wij vruchten krijgen die slecht zijn. Ik wil dat we goede vruchten uitbrengen. Dat we onze woestijn verlaten. Wat voor moeilijkheid kan niet voorbij gaan in leven? Welk probleem kan geen oplossing voor in leven? Maar waarom duurt het zo lang? Het is omdat we en wat wij willen altijd doen, dat geen God zegt tegen ons links en wij willen naar rechts gaan. Maar wordt gezegd, als je oplet, dan luister je naar mijn stem. Je bent in de woestijn, het is niet jijzelf die in de woestijn ingaat. Maar je bent de woestijn ingaan, dan God heeft jezelf in de woestijn ingaat. Wat voor jou is, het is de en daarna is Jericho dat maar na de muur van Jericho is de zegen is wat op u wacht. Maar zodat dat geen ons kan doen. Luister naar mijn orders. Ik ben niet vandaag gekomen zomaar even om te rekenen. Maar we moeten in de diepte van God gaan. We moeten onze we hebben nodig om te laten zien dat mensen denken, ja, hij komt het is de orde dat God heeft gegeven. Als je luistert naar de woorden van mij. Dat is het moeilijk voor mij. Het is één christen die bidt, maar hij kent niet eens één keer uit de Bijbel. Net als een muzikant. Versen in je muziek moko kokolo belabito.
Ja, wat voor vers van wat voor vers kan muziek aan je vertellen? Hij zegt, ja, ik zing alleen maar. Halleluja. Maar het is een muzikant christen. Maar het is een christelijke muzikant. Hij zingt alleen maar. Maar het is alleen maar de muziek in de Bibel. Het is alleen maar de datgene waar ze praten over de muziek in de Bijbel. Maar het is een commandant. Maar wat voor politie geen bezig of commandant. Je meebrengt hem niet aan het werk. Jij weet zelf niet datgene wat je aan doet. Maar jij bent nu de commandant in het leven. Hij vertelt ons, we moeten altijd beter worden in alles. Dat is datgene wat God wil. Maar waarom gaan we nooit vooruit? Omdat in ons geen commandement van God is. Halleluja. Amen. To fungoli na kata mukanda ya. Ja, nani Esaïe 48. We openen onze Bijbel in het hoofdstuk van Jesaja. Dat is 18, 19 en op 9. Nago senga mutumogo atangele biso angumbang. Ik zou één persoon vragen om voor ons te lezen. Halleluja. Rukoma mashika. Kejeno zede. Esaïe 48, 18. Jesaja 48. We beginnen van 16. Jesaja 48. Jesaja 48. We beginnen 17, 18 en 19. Oké. Kom tot trouvete en dan trouvete tot aangina komen naar Jezus. Amen. Bible lo biboy. Ainsi parle l'Éternel. Ja, ja. Jesaja 48, 17 et 18. Ok. Elobi, ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, les saints d'Israël. Moi, les saints d'Israël, il dit moi l'Éternel, ton Dieu, je t'instruis pour ton bien. Après ça, il y a un commandement pour nous. Nous sommes là. Parce que nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Die goed zijn voor jou, niet voor hemzelf. Alobi, je t'instruis pour ton bien. Hij zegt, ik maak je, ik leer jou goed zijn. Veel mensen denken dat het woord van God ook van hemzelf is. En daarom zegt hij, ik doe het voor het goede voor jou. Je te conduis dans les voies que tu dois suivre. Hij zegt, ik laat je zien de pad. Ik neem je mee waar langs de pad die je moet gaan volgen. Wow, si tu es attentif à mes commandements, ton bien-être comme une fleuve et ton bonheur comme le flot de la mer, et 19 Elobi, ta prospérité sera comme le sable et les fruits de tes entrailles comme les graines de sable. Ton nom ne serait point effacé et néanti devant moi. Mais j'aime bien Jésus. Maar ik hou veel van 18. Pour que toutes ces choses-là puissent accomplir. Zodat al deze dingen uitkomen. 20 Elobi, sortez de Babylone. 20 vertelt ons verlaat Babel. C'est là où il y a le problème des chrétiens. Dat is het probleem van christenen. Sortez de Babylone. Verlaat Babel. Nous venons dans l'église. Wij komen naar de kerk. Mais nous vivons toujours dans la Babylone. Maar we leven altijd in Babel. Nanya yebi Babylone. Wie kent Babel? Dans la Babylone, péché tout est permis. In Babel is elke zonde toegestaan. Als je met mij speelt, dan zet ik hem goed naast mij en dan laat ik hem in. Als je een probleem bij mij zoekt, laat ik ook zien hoe Bijbel vertelt dat een christen is. Wat dat is niet. Een christen is iemand of van een kerk. Een christen is de mensen die zijn. De kerk zijn mensen die de plek hebben verlaten van. Mensen die hun plek hebben verlaten zijn. Of die de plek van Babel hebben verlaten. Want in Babel is er altijd haat. In Babel is er altijd Babylon. In Babel. Spelen blijft altijd in Babel. In Babel. Is het rode altijd een Babylon. C'est-à-dire que ton ami vient devenir ton ennemi. Dat betekent dus. Mais ici, sort maintenant de Babylon. Maar wat doet
vous êtes collé à l'arbre. Vous avez une freinage. Il a dit votre unité. Écoute attentivement ma parole. Je suis complète de l'être dans mes ordres. Je suis allé passer les bossons en gaïté. Il y a un ange dans l'être dans mes ordres. Il y a un banana. Il y a un ange dans l'être dans mes ordres. Il y a un souvenir dans l'être. Ils ont stèvres dans mes ordres. Il y a un banana. Il y a un ange dans l'être dans mes ordres. Ik heb Israël het vrede gegeven door datgene wat David voor mij heeft gedaan. Ik ken nog de enfants de David, maar die vaken in paix. A cause de la croix, de la droiture que David a zalaki nangoli bostonanga. De kinderen van David hebben vrede geleefd om door datgene wat David voor God heeft gedaan. Op een andere manier gezegd. Wanneer wij slecht lopen voor ogen van God. Vloeken we vervloeken voor de kinderen die achter ons aan komen. Het hij zegt, zodat we ons kunnen. Daarom zien we vaak een kind bij een vader. In een familie, alle kinderen sterven niet. Omdat hij het gezondigd en datgene wat hij had gezondigd. Je bent geboren in een familie, maar alleen door datgene wat jouw vader heeft gedaan. Je voelt kinderen, maar je krijgt helemaal geen kinderen. Dat is omdat hij het gezegd. Als je in Babylon. Als je Babel verlaat, ton nom ne sera pas effacé. Zou je naar generatie van generatie tot generatie. Op een andere manier gezegd. Als we recht lopen in. Lopen we het risico op dat onze naamse bij. Maar wat voor goed is. Wat voor goed is dat ik elke woensdag aan deze vrijdag. Wat voor goed is dat ik elke woensdag aan deze moet elke maand aan het bidden voor de vrijdag. Zodat de laatste dag dat ik sterf dan weer elke. Of dat als ik sterf dat mijn kinderen dan moeten gaan lijden. Alleen door de vervloeking die de vader heeft gegeven. Vandaag is onze tijd. God heeft gezegd, we moeten luisteren naar wat hij zegt. Luisteren naar de orders. Er is geen kleine of grote. Alles heeft zijn orders. Wanneer ik alles doe, wil ik dat alles uitkomt in mijn leven. Ik weet dat zelfs de profeet Paulus. Hij zei dat goede wat hij probeert te doen. Maar dat slechte wat hij heeft weggehaald, dat kost mij altijd. En daarom zegt hij altijd voorstand. De vrouw is slecht. Wij zelf kunnen dit. Hij zegt, vertrouw in mij. Fais un effort. Doe je best. Je weet koko kisa parole en zambé. Omdat geen iets van God uit te brengen. Hangt voor mij op. Zana par nanga kosala. Ik heb mijn deel dat ik moet doen. Zana par na yope ya kosala. En jij hebt je eigen deel ook dat ik moet doen. Want wanneer wij hier zijn. Zambé se salim. Het doel van God is al gedaan. Apeste biso bargima. Hij heeft zijn argumenten gegeven. Hij heeft zijn orders gegeven. Nu staan we ons wel op te gaan luisteren. Wanneer wij luisteren. Laat hij alle zegen in de zegen worden. Dat is datgene wat wij nodig hebben. We hebben niet nodig. Je prier et ne pas voir la gloire de Dieu. Door te gaan bidden en niet de glorie van God te zien. Prions, waarom bidden wij niet en wij niet de glorie? Dat is altijd dat het water van God altijd hetzelfde blijft. Het huilen blijft altijd maar huilen.
Warum lobst du? Jetzt ist sie, die wird sortiert. Gott sagt euch, dass die Plek wird verlaten. Das ist aber Kommando, Mananda. Leiste nach meinen Geboten. Das ist aber Kommando, Mananda. Leiste nach meinen Geboten. Bei einem Mibakolanda, jo. Ja, Feinde sind nicht tot. A cause de ce Dieu-là que tu vas suivre. Door deze God die ist auf die Erde. Als du recht loopt in de Oost van God. En mi akoya lokola bij Egyptien. Ja, Feinde sind nicht tot. Maar hij zal zo vol in het water. Want God heeft degene die zijn naar voren. Daarom zegt hij jou. Van generatie tot generatie. Zoals deze vrouwen. Zoals de wet. De vrouw in het huis heeft geen recht om het naam te doorbrengen. Wanneer de ouders sterven. Ze laten allemaal tochten. Maar deze priester is een naam gekeerd. Omdat ze in de geboden van God hadden. Je kunt niet laten dat ze maar hun naam verdwijnen. Maar als je het oorlog van God zit. Ze luisteren de lezen naam. Ja, dit ras. Maar ze komen daar vandaan. We willen niet dat onze naam verdwijnen wordt. Maar we willen door de oorlog. Dat er iets nieuws in ons leven komt. Amen, amen. Amen. We openen onze Bijbel de doosde voor Johannes. En Johannes. Jean, chapitre 1. Johannes, hoofdstuk 1. Verset. Si je me trompe pas. Verset 11. Verse 11. Het is iets wat net in mij op is gekomen. Wanneer God spreekt, zijn we hier om te luisteren naar datgene wat hij zegt. Amen. Jean chapitre 1. Johannes hoofdstuk 1. Tot dan die verset 12 en 13. We lezen vers 12 en 13. Luister naar wat het zegt. Nee. À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient à son nom, il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels ne sont pas nés ni du sang, ni de la volonté de chair, ni de la volonté de l'homme, ni de la volonté de qui? De Dieu. Jean chapitre 1. Johannes of Johannes Johanna. Chapitre 1. Ce que le qui là ya bantoma. Alors, Bible le bien habitoire. Dus de Bijbel vertelt ons. À tous ceux qui ont reçu. Allen die hebben aanvaard. À tous ceux qui ont reçu qui. Alle die wie hebben aanvaard. Amen. À tous ceux qui ont reçu qui. Alle die wie hebben aanvaard. Die God hebben aanvaard. Hij geeft hem de kracht. Om de kinderen van God te worden. Dat betekent dus wanneer God had ontvangen. Was dat omdat niet dat God had ontvangen. Of dat van je vader. Was dat omdat niet dat God had ontvangen. Maar datgene van God. Hij zelfs in de bij van jouw moeder en lichaam. Hij zegt, ik had je uitgenodigd in de bij van moeder. En hij had je al profeet gemaakt voor de nation. Dat betekent dus het aanvaard van God. Was al voorbereid van tevoren. In ieder die heeft ontvangen. Hoe kan je God ontvangen als je niet het die geboden in je hoofd hebt? Hoe kan je God ontvangen als je niet hoe kan je God ontvangen? Hoe kan je aanvaren als je niet blijft huilen voor dat God je ontvangt? De Bijbel zegt ons, hij heeft ons gegeven om te worden. Vandaag het doel van God is dat hij kinderen worden van God. Dat is om te laten zien dat eigenlijk op andere manier zeggen. Zoals ik heb gepraat met Abraham.
l'ouvrage pour elle. C'est comme ça Dieu nous dit aujourd'hui. Tout ce que là vous êtes pas nani de venir de m'amener à Nanda. Vous êtes tous dans le donne le pouvoir d'aujourd'hui. Pour devenir les enfants. Oh, my kind, mes amis, my friends, mais vous êtes devenus mes enfants, les enfants de la maison de Dieu. My kinder, the kinder from Christ for God. De konanda, my brother. Moi na yanda ko ayeba kase kreyo sele kaka nanda. Een kind van het huis weet alle geheimen in het huis. Amen. Amen. Moi na yanda ko. Een kind van thuis. Ayeba kama kamwanda ko naba. Hij weet alles over zijn eigen huis. Moi na ribanda. My kind from Baita. Toto lobby kende par exemple na chambre ya Buradi. Azaki ya khabu na kama from Baita. Onda ko anate. Onda tanite na Baita. Onda chambre na bako maki ni kolo Buradi. Tesa na ko ye to sa Buradi. Donc dans la veille. Parce que l'autre tanite na chambre pa le même na chambre na yo. Donc ça aussi c'est ça que ça kama from Baita dans la chambre kama. C'est ça aussi que Dieu nous dit. Donc c'est ça de votre côté. Vous êtes plus mes enfants, vous êtes plus mes ennemis. Vous êtes mes enfants. Mes amis. Mais vous allez banananga. Pourquoi? Parce que vous voyez bien. Vous voyez comment on a linga. Vous voyez comment on a levé la cabine. Alors maintenant c'est à vous maintenant de faire ce qui est ma volonté. De cet esprit à lui au maître. Et cette volonté c'est de devenir les enfants de Dieu. Et notre volonté c'est au maître comme. Alléluia. Pour te marquer. Mais bien aimé, Toby manakacha désert. Moutez de vous taire là. Toby manakacha. Moutez de vous taire. Trois choses sont les tolobéliaux. Et ça indique que nous devons avoir le feu de ton steakhouse. Vous prenez qui chrétien, n'ami qui chrétien abisso. D'autres verts ont des questions. Comment nous voyons ensemble? Et de ordres sont faits. N'a qu'on le bélé, y'en goto sokende. Et ça doit ouvrir prate. Tout ça va faire de mon église. Mouto fondement. Une église qui n'a pas de fondation. Et quel est votre fondement? Mais le coquet qu'on y a, l'église en est coquille. Un vêtre qu'on compte, c'est le moment de mettre les fondations. Mais nous, nous mettons le fondement. Nous sommes analysés à la fondation. On se rend à l'effet fondement. Alléluia. Amen. Tous à la fondation. Fondation de la parole de Dieu. Parce que lorsque la parole est en nous, votre venez à votre nous allons faire ce que la parole de Dieu nous dit de faire. Vous donnez notre votre Bible pour te donner. Pour nous qui sommes colo allélo. On te aide. Zamba sunganga na jimine colo. Dat God mij helpt dat ik minder praat. Alléluia. Amen. C'était pas prévu que quelqu'un de moulay boy. Het was niet eigenlijk van tevoren voorbereid dat we zo ver zouden. Maar zo chat tellement mal bébélé. Maar goed, dan kunnen we naar Psalm chapitre 19. We openen onze Bijbel op Psalm. Mama is bij ook al tangelanga. Psalm hoofdstuk 119. Psalm 119. Psalm 119. Tangela biso le verset 95 et 98. Vanaf vers 98. Psalm 119. Psalm 119. Vers 98, mama. Vers 98. Je lis au nom de Jésus. Amen. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Psalm 119, mama. Psalm 119. 98. 98. Psalm 119, 98. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Et je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. Amen. Amen. 119. 98 et 99. Alléluia. Amen. Tous en apostome,
zijn in Psalmen 119. En daarin staat uw geboden geven mij meer wijsheid dan mijn vijanden. C'est dans les commandements de l'Éternel. Je wilt intelligent worden. Tu lis la parole de Dieu jour et nuit. Het is wanneer je dag en nacht op God leest. L'ennemi a beaucoup mon aïe aux azob. De vijand mais la parole est remplie sage. Maar het woord pour cela à wasali quoi ajouter car je laissais toujours avec moi. En daaraan voegt hij je toe omdat ik het altijd bij me heb. Kotanga kaka pona kotanga te. Mais cela n'ango tous les jours avec toi. Mais répète pour nous. C'est pour cela na 19 fois l'obi. Je suis plus instruit que toutes mes maîtres. En daarom zegt hij 19, ik ben slimmer la dan degene die dat hebben gedaan. Et comme il s'accabit son pantier. Geeft ons kennis. Meer dan de mensen die ons ooit les hebben gegeven. Alleluia. Amen. Ik zou één klein woordje geven. Op een dag was ik op werk. Op mijn werk heb ik nooit gezegd dat ik pastoor was. En de dag dat we uit zullen hebben gevonden dat ik pastoor was. En wat veranderd van baas? Wat was één baas die kwam uit Amsterdam? Alors, comme ngai nazalaki chef ya groupe yonga nazalaki nango. En omdat ik de baas was van de groep waar ik in zat. Alors, baie. Ze kwamen. Ze hadden gezien dat er twee mensen van het werk Er waren twee personen minder. En ze hebben gezien dat tijd is aangebroken dat we mensen niet meer moeten ontvangen. Die baas kwam in één keer de baas. Hij praat heel erg hard, hij zegt je werk moet doen. Als je moet, zeg ga maar naar huis. Ik zeg ja, sinds wanneer gebeurt dit? Tosali. We hebben gewerkt. Ik vertelde iedereen. Bokata musala. Stop even met werken. Bokati. Nake na bengi na lobby. Ik riep hem. Chef, pardon. Tokokota na bureau na yo. Ik zei baas, ja, kun je even praten in de. Tokochi na bureau na ye. In je bureau, ja. Na yebisi me. Oyebi bienke bolongoli bato. Ik heb er verteld, je weet dat je stress hebt. Je kon ons niet stressen omdat we zo gaan werken. En we zijn niet je kinderen. Om tegen ons te gaan schreeuwen. Op een goede manier om te zorgen. Dan kunnen we uitleggen waar we moeilijkheden mee hebben. Je bent een manager generaal. Ik vertel de generale manager. Die op zijn kantoor zat. Hij kwam ertussen. Atuningai. Hij vertelde mij. John. Hij vroeg mij. Osalagani. Hij zegt wat doe je? Amen. Na yebisie. Naza pasteur. Ik zei ja, ik ben een pasteur. Hij zegt Yasoluwana. Après na nyito osolola. Hij zegt ja, na het werk gaan we praten. Weet je wat hij mij vertelt? Alobi eloko yo sali. Datgene wat je hebt gedaan. Moet je even verantwoordelijkheid hebben. Om te begrijpen hoe je andere verantwoordelijkheden moet nemen. Ik kan praten met hem, maar ik kan niet werken zoals we hebben twee mensen gevraagd. Hij heeft ons drie personen. Als de andere ziek is, zou hij daar zijn als Alleluia. Alleluia. Pourquoi? Dat is. Parce que la parole de Dieu nous rend sage. Omdat het woord van God ons intelligenter maakt. Moet onze kennis uitbreiden. Je vijand kan dat kleine beetje afnemen. Maar appuie-toi sur l'Éternel. Geloof in het woord van God. L'Éternel a koye koye debiso. Amen. Hij zal ons helpen. Que vraiment zamba sunga parole na ye. Dat God zijn woord zegt. Tout cela vraiment sage appuyer sur les commandements de l'Éternel. Dat we goed luisteren naar het woord van God. Constato desert oi tozali nango na kombo na Jesus. Dat we het woestijn verlaten waar we nu in zitten. Amen. Amen. Na komi na suka ya matee na nga lelo. Aan het einde van mijn boodschap van vandaag. Togo senga na mama nani. Mama Nicole a kobonde la pona parole oyo. Et frère Mama Nicole, let's bet for this gebed. Et kotika offrande et toyoka na mboko na nzambe. Tokonde le na kombo na Yesu. Mama Nicole, let's offer in our honor. Éternel, merci Seigneur pour cette parole que tu nous as donnée. Merci Seigneur parce que tu as voulu que nous marchions dans des commandements.
Seigneur Jésus, olingaka bola mon abiso et non pour le Seigneur Jésus Christ ma ben abiso. Seigneur, tu koki kokoi sa konje ma abiso te pour nakolo Seigneur Jésus Christ biloko amoki. Mais yonde nsambe, ou jali kope sa biso ma commandement. Olobaki, to linga yonde ngen kolo Seigneur yo lingi. Papa, bolingo nanga ya liboso e salande panayo. Nalingi kola ki sa fasi ya mabete, men kolo Seigneur tozale ko pambole. Merci pour la parole. Seigneur Jésus, merci kolo. Pamba te olinga ki eti kolo. Tobi mana désert, posana yo zati ke tozala toujours na souffrance. Pamba te Seigneur Jésus, so ki tozali ko tambola. Nakacha désert ezo umena. C'est parce que Seigneur Jésus, commandement na yo, ezali kaka toujours mosika na biso. Mes zambe merci. C'est pour cela au lingo cha base, kachi na bomo na biso. Toko ki ko tambola droit, toko la ki saloko la to tambola droit liboso na yo. Nzoka papa, ma commandement na yo tozali ko simba ngote. Nelelo lobi oui, to tambola ki peut-être droit selon biso. Totambola ki peut-être na koyo kayo, men sambe toto saki makomi na yote. Lelo zongi si biso na makomi. C'est pour cela na lingi yo zambe. Seka ken kolo, o rendre ngai encore sage, toujours, pambate yo zali zambe. Peuple le Seigneur Jésus. Tolongwa na distraction. Tolongwa na distraction éternelle. Mais to salande o isa volonté na yo. Pwete yo zali zambe. Na kombo na Yesu. Yes, what a langue analyste.